ja. Ik hoor het inderdaad. We gaan namelijk eerst naar de Oekraïnse minister van Buitenlandse Zaken, Kuleba. Die is in Nederland. Hij is hier om met de verschillende leden van het kabinet te spreken over de steun van Nederland aan Oekraïne. En natuurlijk zal hij ook aandringen op versnelde toetreding van Oekraïne bij de EU. Iets waar Nederland niet voor is. Bij Nieuwsuur zei Kuleba toch dat het een uniek moment is voor ons. En met ons bedoelt hij dan Oekraïne en Nederland. Want volgens hem zijn de banden beter dan ooit. The understanding that Ukraine belongs to Europe is as high as ever. And second, we heard in the last two and a half, in the last 3 months of the war, a lot of very sincere and very strong words of support, of admiration. Ukraine, you inspire us. Ukraine, we admire you. Ukraine, you belong to the European family. So if this is all said in a sincere way, then what is the reason against fixing it on the paper? Toch blijft Nederland erbij dat het niet versneld kan, die toetreding. Volgens Kuleba is de EU-kandidatuur de laatste barrière in de banden tussen Nederland en Oekraïne. Hij zei dat onder meer ook bij een lunch die hij gisteren had met zijn Nederlandse ambtgenoot Wopke Hoekstra. En ook Hans ten Broeke, directeur politieke zaken van het Haag Centrum voor Strategische Studies, die was daarbij. Nou, hij kwam dus eigenlijk om een lans te breken voor de kandidaatstatus van Oekraïne bij de Europese Unie. Dus dat ze uiteindelijk lid kunnen worden. Dat begint met een kandidaatstatus. En hij vond dat dat nu wel nodig was. Nu zo duidelijk blijkt dat Oekraïne voor Europese en dus ook voor onze waarden vecht. Ja, hij zei duidelijk dat hij op bezoek ging nu bij een aantal landen die wat kritischer staan daarover. En dat zijn Frankrijk, Duitsland, maar ook Nederland. Ik heb hem geprobeerd uit te leggen wat de houding van Nederlanders is. Dat hij niet tegen Oekraïne is gericht, maar vooral erop is gericht dat Nederlanders bang zijn dat de Europese Unie te snel en te groot dreigt te worden. Vindt u dit uit te leggen? Nou ja, wat er in Oekraïne gebeurt is natuurlijk verschrikkelijk. Dus dat is echt een heel verschrikkelijk conflict. Maar toetreding tot de Europese Unie is toch ook best wel een hele grote stap. Waar heel veel bij komt kijken. Niet in de laatste plaats moeten we daar natuurlijk in Nederland niet alleen als regering over gaan, maar ook samen met het parlement over spreken. Mm-hmm. Dus dat gaat echt nog wel eventjes duren. Ja. Jij schrijft best vaak columns over allemaal dingen die er gebeuren. Dat zijn vaak scherpe observaties. Als je dit schouwspel zo ziet, hè, aan de ene kant wel dus die warme harten toedragen, maar dat er toch misschien niet heel erg veel tegenover staat. Wat denk jij dan? Wat zou dat, jij in een dat column viel me net ook weer op. Dat zie je dus bij Zelensky en ook al de andere top vanuit Oekraïne. Dat doen ze eigenlijk wel heel goed als je het een beetje vanuit media-oogpunt kijkt. Is dat ze zeggen, ja, dank voor jullie steun, dank voor jullie mooie woorden, maar waar blijft de actie? Ja, waar blijft de hulp, waar blijft de steun, waar blijft inderdaad dat lidmaatschap? Hier hebben we niks aan. Nee. Ondertussen is het oorlog in ons land gaat kapot. En ja, die retoriek werkt wel, in ieder geval denk ik, waardoor de steun vanuit het volk voor Oekraïne heel groot blijft, denk ik, in heel Europa. Maar inderdaad, het zet ook politici onder druk om even iets harder voor ze te gaan lopen. Ja. En dat vind ik wel, dat blijven ze eigenlijk doen. En het werkt toch wel. Ja, want iedereen die dit ziet, iedereen denkt, ja, inderdaad. Benieuwd. Oh ja, want niemand wil het verwijt krijgen van, oh god, jij bent degene die ons laat stikken hier. Nee, en dat vind ik wel interessant om te zien.